Ja, boeren. Boeren en boeren. Ja, het nieuws heeft niks anders dan boeren en boerenopstand. En dan zeggen ze tegen me, Harry, ja, wat moeten we nou met die boeren? Maar ja, je moet goed kijken wat er nou aan de hand is met die boeren. Want gaat het nog wel over de boeren? Ja, je moet eens kijken naar de Nederlander. Die komt eigenlijk nooit in opstand. Hè? Nee. Ik bedoel, het maakt niet uit hoe gek je het met een Nederlander doet. Maar een Nederlander gaat nooit massaal de straat op. En die denken nooit bij zichzelf. Ja, en nou is het genoeg. En nou is het afgelopen. En dit pik ik niet meer. En die leggen de hele boel plat. En die laten aan de regering weten. Tot zover en niet verder. Dat doet geen Nederlander. Met niks niet. Ook niet met de toeslagaffaire, ook niet, zelfs niet in Groningen, ook niet toen de benzineprijzen omhoog schoten. Niemand zegt eens een keer van, hé, hey. En ook niet toen ze er een jaar over deden om een kabinet te vormen. Niemand zei iets. Ja, ze zeggen wel wat, maar geen actie. Dus dit wat die boeren nu doen, hè. Dat is eigenlijk wat een Nederlander al een hele tijd had willen doen ten opzichte van dat kabinet. De Nederlander had al heel lang aan Den Haag willen laten weten dit, die actie. Alleen ze hebben, ja, weet ik veel niet, de lef niet, de go niet, de energie niet om te laten weten, ik heb hier geen zin meer in, maar die boeren wel. En daarom, ja, zie je nu ook dat wat die boeren ook doen, maakt niet uit, steken de boel in de fik, gooien stront neer voor provinciehuizen of weet ik veel wat, rollen stroopballen naar binnen bij de gemeente en zetten gewoon allemaal snelwegen af. Mensen gaan gewoon uren in een file staan zonder er iets van te zeggen en dat komt... Nederland staat in stilte achter de boeren. De meeste Nederlanders, denk ik gewoon, zijn het eens met de boeren. Zijn het eens met de opstand ten opzichte van het kabinet. Ze hebben er gewoon heel erg genoeg van. Het buikie is vol en heel erg vol. En daarom kunnen die boeren gewoon ongestoord hun gang gaan. Ja, vrienden. Ja, Rutte. Nederland staat in de fik.